Goeiedag, daar ben we weer met aflevering 2 van Albanië op zijn Zeeuws. En de vorige afleveringen zagen jullie er een deel van Gjirokastër wat op de lijst van UNESCO staat. Nou, het is echt de moeite waard om deze te gaan kijken naar je in de buurt te ben. Ze verkopen er van alles, van honingproducten tot kussensloten van oude gebadskleertjes. We treffen het enorm goed met weer. Elke dag hebben we 35 tot 40 graden en de reizen het tot nu toe maar goed. Geen ongelukken, gebroken ribben, verlopen paspoorten of een vakantie die aan stroomt weer val. We laten de tuintjes van rust en vreugd achter ons en we gaan onderweg naar Sarande. Zo. We acclimatiseren inmiddels een beetje in het Albanese. Voor mij duurde dat even nog dat afschakelen. Tja, we worden toch ook gewoon oude sloffen, nee? De volgende dag hebben we een massage en komen we in de woonwijken waar de Albanese Jammi de Pad woont. En in plakken van de kranten kun je hier op de lantaarnpaal kijken wie er gestopt is meer op. De plakken waar we nu naartoe gaan is Butrint, een oude stad met duizenden jaren geschiedenis. Nou, we treffen het er wel, want dan komen we weer van die jonge poesjes tegen. De natuur en het schouwspel is indrukwekkend. Als je dan je eigen bedenkt dat er al generaties komen dan er heen ben, dat zou nu eens dat doen. Wie zou er over 500 jaar nog naar onze filmpjes kijken? En die oude steen staat oud-Grieks spiekenschrift gebeiteld. Nou, zeer benieuwd wat dat er nou eigenlijk staat. Ik volgens AI is even de intellectuele waarde beoordeeld. Wat staat er gebeiteld? Ik was hier. Neem eens Theo en Leo. Nou, neem op kalken, dat is ook iets van alle tijd. Tjoen, ja, je ziet het, de natuur is prachtig. We zien nou wel geen National Geographic, maar we kunnen toch ook niet alleen maar nog terugheid uit creëren, nee, en al die filmpjes. De Albanië in ontwikkeling is, dat kun je wel goed zien. Er wordt ontzettend veel gebouwd en gerenoveerd voor toerisme. Maar het nadeel is, ze willen met de Europese prijzen mee. En qua leefstandaard ben ze daar als land nog langer niet. Wat je er een bent ervan? Afijn, je ziet het. We eten wat, we lopen wat, we rusten wat en we filmen wat voor de volgende afleveringen.